Goedemiddag, beste vastelovend-liefhebbers, beste vastelovend-verenigingen uit Wiert en de Boeteneeën, zoals ze dat altijd zoeschoen zeggen. Van harte welkom bij de eerste aflevering van het nieuwe seizoen van vastelovend-programma Daar gaan we weer. Dit jaar is een jaar zo wie we de vastelovend niet kennen. Een jaar zo wie de vastelovend er niet uit te zien. En ik weet, het klinkt een beetje als een speech van Willem-Alexander, maar we hebben er helaas wel mee te maken. Dit had je de momenten moeten zien hoe we dat van lekker bij elkaar stingen om te springen, te feesten en te zingen, noem het maar op. Maar helaas, geen feestjes, geen prinsen, geen optochten, helemaal niks. Het zijn vrekkers lastige tijden voor ons allemaal als vastelovend liefhebber, maar ook sta je er net niet zo heel erg veel met tijd. Maar ja, we zitten ermee en als ik zo in mijn geheer kijk, dan is het zo gek dat de studio gewoon niet knoepenvol zit. Het is even zeg maar net wat anders dan anders. Maar beste mensen, de komende 5 weken brengen we de vastelovend naar u toe. Gewoon burg in de hoeskamer, want er mag dan wel niet veel plaatsvinden. Vastelovend is even goed. Juist wie Kerstmis, Sinterklaas en op 15 april zelfs de Nationale Secretaressendag. Voor je met elkaar de vastelovend leventje en daar zal ik dit seizoen een belangrijke verbindende factor in zijn. En het donderdag met heel veel leventje en plezier voor u allemaal. Dat gezegd hebben, gaan we nou rap beginnen. Zo wie gezegd, de komende 5 weken gaan we de vastelovend naar toe brengen. Vanwege de coronapandemie, hoe dat we in zitten, hebben wij ook voor iedereen zijn gezondheid een aantal items in het programma opgenomen. Er zijn nog live gasten de komende weken, maar weet je dat we dat dus allemaal op een slim manier hebben gedaan. Dat het voor iedereen goed is geweest, maar ook met de opnames hebben we dat allemaal goed aangepakt. Vandaag is Stefan Wolter bij mij te gast. Een van de lokale artiesten die een nummer heeft uitgebracht. En door zelfs met in de halve finale van het LVK staat. Er is aandacht voor de Bonte Ovens. Er zijn 2 verenigingen die daar wat met gaan doen. En wij besteden daar beide aandacht aan. Dat zijn de Werkerscup en de Zoltmaler die daar iets met gaan doen. Wees nu met eens terug in de Gewoon weer. Wekelijks gewoon in gesprek met een ooie bekendje in de vastelovend wereld. En we hebben zelfs voor u iedere week een stukje humor uit ons eigen Wierterland. Muziek is er vandaag uitzitterd. Vorig jaar waren er zelfs de Prins. En nog niet zo lang terug stingen gewoon hier in deze studio. We gaan genieten van Thierry Dirks. En Ferrari, we worden nooit meer denk. Het leven, zonder kies en shame, maar wel niet veel. Alleen gelukkig zijn, niks bij ons, alleen ons twee. Van nemen slaas, vreugd en spaas. Champagne en jacht met openloog. Voor mij smaakt het beste, bij mij mam om de boog. Het leven, zonder kies en shame, maar wel niet veel, alleen gelukkig zijn. Niks bij ons, alleen ons twee, van nemen slaas. Vreugd en spaas.
Kipper. Niks op de pas, vreugd en spaas. Niks op de pas. Vreugd en spaas. De Kipper nog een keer. Kom toe eens op de tafel staan, pak de slingers in de lucht. Hop, hop, hop. Doe en ik ga doen. Veel van vandaag dit ons allen toe. Doe en ik ga doen. Met niks op de pas. Vreugd en spaas. Doe en ik ga doen. Veel van vandaag dit ons allen toe. Doe en ik ga doen. Met niks op de pas. Vreugd en spaas. Doe en ik ga doen. Veel van vandaag dit ons allen toe. Doe en ik ga doen. Niks op de pas. Vreugd en spaas. Niks op de pas. Vreugd en spaas. Niks op de pas. Vreugd en spaas. Zo, de kop is eraf. We zijn officieel begonnen aan het nieuwe seizoen van de Gonverweer. En voor de vastelovend normaliter begint gewoon weer eigenlijk lekker een oventje Ruud om te kijken naar een hoop schele cijfer, lol, flauwekul. Ik heb het dan uiteraard over de bonte oventje. Veel verenigingen hebben gezegd, ja, wij laten hem niet doorgaan. Met het niet door laten gaan, daar dachten ze bij de Werkerscup heel anders over. Bij mij aan tafel Charlie Weijen. In het kostuum zelfs nog van Werkerscup televisie. We hebben zelfs nog een item opgenomen net voor Werkerscup televisie. Maar we gaan het met name hebben over de bonte oventje. En dan moet ik denk ik toch eerst even terug naar vorig jaar. Denk ik zo rond de zomer. Ik denk dat dat de periode is dat je met elkaar bijeen zit. Ja, zeker. Ja, we komen dus inderdaad vrij vroeg altijd bij elkaar om al na te denken over het thema. De eerste stukken weer alles een keer bedacht. Weer al video's getoond van wat willen we doen. Nou, dit jaar zo het er anders uit, de eerste vergadering. Want toen was de corona eigenlijk al volop aan de gang. Een hoop onzekerheid wat we hoe je gaan doen. En toen zaten we er eigenlijk toch nog wel in met het idee van we gaan echt nog een fysieke bond oventje maken. Ja, want wie is dat gegaan, Jan? Want ik neem aan, je zit bij elkaar, even goed, in een ruimtje. Ook natuurlijk allemaal afstand tussen elkaar. Maar wat zijn dan de reacties van de mensen? Ik denk dat het zo'n beetje 50-50 is. Kijk, we hebben natuurlijk ook altijd een rondje dat even iedereen vertelt hoe dat hun erin stond. Op dat moment, moet je je voorstellen, want de regels zijn al heel erg veranderd met de corona, was ik heel onzeker van wat corona überhaupt is, wat het deed, hoe gevaarlijk het zou zijn. Dus de helft ongeveer, die was toch echt achter een fysieke bond want hoe ik er toch één van was. En de andere helft was toch heel voorzichtig, hoe je wel wat doen, maar dan liever via film of op een achtergrond, zeg maar. Wat ook logisch is natuurlijk, hè? Dat is ook zo. Nou, er zijn door de tijd natuurlijk heel veel dingen veranderd, hè? Ook qua regels. En wie ging het dan verder? Wie houdt je contact met elkaar en wat voor stappen heb je eigenlijk bedacht? Ja, het was lastig. Dat allereerst. Omdat normaal hebben we dus fysieke keren dat we bij elkaar komen. Nu is het allemaal via Skype gedaan. Ja, de een heeft nog niet Skype gedaan. Het komt je laat, weet je wel. Dus het is allemaal wat meer. Het is weer eigenlijk even uitvingen hoe het allemaal werkt. En eigenlijk van vergadering tot vergadering is er elke keer weer wat nieuws. Dat we groter aanpakken en dan komt je weer een tegenslag. Dan komt weer een volgende lockdown of no maatregelen of de theaters gewoon wat dicht. Dus het was eigenlijk heel flexibel zijn. Dus ook, natuurlijk was er angst. We gaan heel veel werk doen en misschien gaat het gewoon helemaal niet door. Maar we hebben toch met z'n allen gezegd, ja, linksom of rechtsom, er gaat gewoon een mond oventje komen. Ja, en dan is er dus nog gedacht met te gaan doen door middel van een livestream. Wie is dat tot stand gekomen? Nou, eigenlijk ook via een connectie die we via UG hebben. Dus we hebben contact opgenomen met Dion. En dat is de mensen zoals we al gezien hebben, de fotograaf met zijn grote hanenkam. Ja. En dit deed livestreamen en dit deed ook filmpjes maken. En in de eerste instantie zo heet het er heel veel voor ons gaan uitwerken. Toen kwam eigenlijk de laatste lockdown, die werd aangekondigd. En toen hebben we eigenlijk in eerste instantie dachten we met z'n allen, ja, dan giet het gewoon echt niet. En toch zelf met eigen software, eigen dingen uit gaan zoeken, hebben we toch met ons eigen club helemaal toch nog een hele oventje in elkaar kunnen zetten. Ik wil net zeggen, want eigenlijk als je dan zo ver zit in zo'n proces, dan denk je wel bij met van ja, maar dag, wij gaan het niet aan als vermiddeld te gaan. Ja, en ook wel heel goed om te kijken van, kijk, we hebben we hebben sketches, we hebben interviews van oorartiesten, we hebben ooit Bieltje, we hebben no sketches, maar bijvoorbeeld we hebben een clip zelf gemaakt, een liedje.
En oorspronkelijk zouden we dat met z'n allen op gaan nemen in de studio. En toen kwam weer een lockdown en toen moest je het niet doen. Toen hebben we het met 2 man opgenomen. En heel leuk hoe dat je een idee had aan het begin. Je gooit je het uitwerken, maar gaandeweg moet je dat idee elke keer aanpassen aan de regels die op dat moment gelden in de zin. Maar het is wel heel schoon om dan te zien dat als groep zien dat er zo'n creativiteit is om toch wat te gaan doen. Ja, absoluut. Ik ben nog, we zitten nu, want volgende week is het dus, de 23e. We zitten nu op het punt dat eigenlijk bijna alles samen aan het komen is. Dus we kregen nu van alle mensen kregen we de video's aangeleverd, je interviews. En het is toch wel heel schoon om te zien hoe eerder op zijn eigen manier en met zijn eigen kwaliteiten toch allemaal heel schoon producten hebben neergezet, heel schoon video's en dat het toch heel schoon samen gaat vallen. Ja, nou ja, al een tipje van de sluier gegeven wat er allemaal een beetje gaat gebeuren. 23 januari is het zover. Wie ziet de oventje uit? Nou, globaal, hè? Want ik vind natuurlijk wel, je moet niet alles prijsgeven. Nee, daar moet je ook zeker voor kijken. Dus het is allereerst gratis te kijken. Dat is voor ons heel belangrijk om toch iedereen heel laagdrempelig tot in mee te nemen. Via Facebook en YouTube. En eigenlijk is er een presentatie, die helpt je ook aan mij, want je zit natuurlijk ook actief binnen de Verkenscup. Dus weet wie gewoon het in een soort journaal presenteren. En dan gaan we eigenlijk tussendoor al die filmpjes laten zien. En ook heel belangrijk om toch wel te zeggen, want ik wil ze niet tekort doen, ook de Wichterbontemiddag. Want we hebben normaal 3 dagen bonte oventje en 1 middag hoe dat de Wichter zelfs een soort bonte oventje spelen. Die hebben ook 2 stukken aangeleverd. Dus het is echt een combinatie van heel alleen de bonte. Ook die Wichterbontemiddag is er. Maar die commissies werken ook heel nauw samen met elkaar. Hè? Dat is ook wel weer het voordeel daarvan. En precies eigenlijk wat we al zeggen. Als Verkenscup zien, wil je gewoon iets doen. En de huren die Wichter gewoon ook bij. Ja. Dat is wel heel erg goed. Wie laat je het beginnen, zondag 23 januari? Nou, we zetten de stream eigenlijk elke keer aan om 7 uur. Ja, het kan 5 minuutjes eerder zijn, maar rond 7 uur gaat de stream aan. Dan gaan we aftellen en om 11 op 7 beginnen we gewoon. En dan gaat het erin. We hadden oorspronkelijk het idee om het rond de 111 minuten te gooien. Ik gok dat het toch iets langer gaat uitvallen. Maar het wordt hoe dan ook een hele spectaculaire schone oventje. Maar dat moet in principe niks uitmaken. Hè? Want wat ik juist ook al zag, er is gewoon eigenlijk niks. Er wordt heel weinig georganiseerd. Het wordt zo gelukkig op deze manier wel gedaan. Dus ja, dat maakt het ook niet uit als dat wat langer duurt natuurlijk. Nee, precies. Dus de leuke oventje. Je kunt je ook natuurlijk allemaal later terugkijken. Wel heel schoon. We hebben ook heel veel samenwerking gezocht. Want zo werken we bijvoorbeeld samen met een nieuw initiatief VV Weerterland. Hij heeft misschien wel online gezien. Er is ook heel veel publiciteit voor geweest. Een soort online Netflix. En wij hebben ook samen met hun filmpjes gemaakt voor op hun platform. En 2 van die filmpjes, en die zijn toch wel heel schoon geworden. Die zitten ook in onze bontoventjes. Dus ook echt, het is schoon hoe dat in zo'n tijd eigenlijk meer kan als in een normale tijd. Omdat je toch dingen goed doen. Ik ga ze nog ontvangen, ook hier in de studio, over Vasteland voor Binks, want toch ging het dan inderdaad over. Dus die hebben over een aantal weken heb ik die ook hier in de studio zitten om daar over te kallen. 23 januari, het moet gewoon schoon gaan worden en natuurlijk niet alleen bereikbaar voor de mensen van Wiert-Zuid. Dat is in principe voor iedereen gewoon lekker toegankelijk, omdat het gewoon gratis te bewonderen is. Ja, en we hebben met eigenlijk al onze activiteiten, bijvoorbeeld we hebben ook een gemaskerd boerenbal, we hebben ook boeren en boerinnen boete Wiert-Zuid gehaald en hetzelfde met de bonte oventje. Het gaat natuurlijk ook gewoon over de gemeente, wat er natuurlijk allemaal weer gebeurt met de burgemeester. Dus het is denk ik voor heel Wiert te bekijken. We hebben niet hele lokale dingen erin, dat het alleen maar over Wiert-Zuid gaat. Ik denk dat het eigenlijk voor iedereen een Wiert, en ook Wiert en omstreken. Het gaat van op naar, en dat is het schoonste ding, toch? Ja, absoluut. Hartstikke chic. Ik zelf heb er in ieder geval al zin in. Jij ook. Maar ik hoop dat we nu ook iedereen enthousiast hebben gemaakt om gewoon 23 januari te gaan kijken naar de livestream via YouTube, via Facebook en dan gewoon even zoeken op de Verkenscup, dan gaat dat helemaal goed komen. Absoluut. Via de website kun je het zelfs ook kijken. Dus ga even naar verkenscup.nl en dan kom je altijd bij uit. Hartstikke idee. Nou, Charlie, dankjewel voor de komst naar de studio. En we gaan er volgende week tegenaan. Yes. Tijd dan voor een lekker stukje humor uit ons eigen Wierterland. Want ja, zoals ik juist al zag, gaan er een hoop bonte oventen in door. De verenigingen uit de regio die hebben bonte oventmateriaal ter beschikking gesteld. Iedere week hebben we zo'n lekker stukje humor voor rug. En we gaan naar de Heiknuiters op Albert Heij. Dit fragment is opgenomen in 2019 en afgelopen jaar gebruikt in een bonte oventje. Goeiedag. Zo, ik ben wel toch nog sterk. Zoek niet meer zo'n koele laatje, jongen. Kunt u naar je? Dat is fijn, dat is fijn. En ik heb jonge dame nog wat hoor. Kan ik zo meegeven? Oh. Ja. Dank wel. Dat is de koele light. Ja. En de witte bier. Alsjeblieft.
Proost, hè. Proost, hè. Ja, proost. Heb je lekker in? Nee, niet zo vaak. Och, dat is jammer, want dit zie je gewoon doet, zeg. Ja, dat moet gezien weer. Vaak. Ja, heb je al wichtig. Eén dochter van 21. Oh, dat zou je toch niet zeggen. Wie is het allemaal niet tegen? 51? Maar, ik zou toch zo zeggen dat ze 50 jaar en 11 mooi is. Oh, Dat weet geweldig. ik toch echt niet, zeg. Zo zit alles op een aan, hè. Had jij al eens ooit een Brabants dubbel gedaan? Nee, dat heb ik nog nooit van gehoord. Wat is dat? Dan gaan moeder en dochter met één vent naar bed. Dat is toch de droom van elke vent? En die kunnen jij namaken vandaag. Ik? Ja. Ik mensen? Ja. Dat mensen toch niet, hè? Ja. Hey, word je mee naar mijn huis? Oh, op slag. Wakker ik er even af. Hey, dat is goed zo, hè? Ah, dank. Kom, drink je toestel af. Je draait het door. Kom. Zal ik eens vragen of dat al wakker is? Moeder, ben ik al wakker? Ga je kunstgebed al in? Moeder, kunt u met? Een dikke merci aan de Heiknuiters voor dit stukje Bonte Ovens. We blijven even nog lekker in de Bonte Ovensfeer hangen, want ook in Rooi bij Vastloonvereniging De Zoopmalen, daar zijn ze creatief geweest om na te denken wie kunnen voor de mensen toch een vermakelijke ovens gewoon bezorgen. Vorige week ging het erover in gesprek met niemand minder dan Guido Peters. De Bonte Ovens, het is een activiteit die jaarlijks terugkomt. Dit jaar is natuurlijk wel een heel ander verhaal vanwege de coronapandemie, hoe we dat vanmiddag inzetten. Maar een jaar geen Bonte Ovens, dat is natuurlijk geen optie. Dat vonden ze in ieder geval bij de Zoopmalen in Rooioog. En daarom komen ze dit jaar met een alternatief om toch de Bonte Ovens te kunnen geven aan het volk daar in Rooi. Bij mij aan tafel Guido. Guido, welkom in de studio. Dit jaar geen Bonte Ovens, maar toch eigenlijk weer wel. Wie heb je daarover nagedacht bij in Rooi? Ja, dat begon eigenlijk door het overleg aan te gaan met de artiestengroep. Kijk, we kennen als Zoopmalen heel veel willen. Maar uiteindelijk zijn de mensen die op de bühne staan, die zullen het er één instrument moeten zijn. En twee, als het mogelijk is, zullen ze het moeten doen. Dus wat we als eerste hebben gedaan is de hele groep, toen mocht het gelukkig nog, allemaal bijeengeroepen. En gewoon eens geïnformeerd van luister, wie staan we erin allemaal met z'n allen. Willen we gaan doen of zien we dat, ja, gezien de huidige pandemie, mag dat of durven we dat niet. Gelukkig zag het overgrote deel daarvan van luister, wij willen daar energie in stoppen. Want waarschijnlijk gaat het niet weer wie we gewend zijn met 350 man in de zaal. Maar wij willen vooral kijken wat wel mag. Daar hebben we in eerste instantie de groep gezegd van luister, wij gaan, toen was het nog dat er 100 man bijeen mochten zitten. Wij gaan desnoods in een aantal zalen, dus de zaal bij de Luifel en bij Van Loon, desnoods eventueel in de kerk kunnen we nog wel wat sketches doen en we gaan kijken of we de mensen langs kunnen laten trekken. We hebben ook het cultureel lint laten vallen met bijvoorbeeld acts op locatie dat de mensen langs gaan trekken. Dus dat zijn allemaal opties die besproken zijn. Nou goed, dat ging van 100, ging dat naar 30 mensen. Maar wie waren die reacties op, Guido? Was dat, had je mensen wel zoiets van, ja, daar hebben we een gevul bij? Ja, dat zijn eigenlijk ideeën die allemaal uit de groep zelf zijn gekomen. Dus we hebben daar niks van voor geknauweld. Het is echt allemaal vanuit de groep zelf. We hebben een brainstorm sessie gedaan. Dus we worden met een man of 30, daar hebben we 4 groepjes van gemaakt. En eigenlijk binnen die groepjes... zijn die ontstaan. Ja. Dus dat was eigenlijk heel positief ook naar ons zeggen van ja, we hebben in de statuten staan dat we de vastlovensje vol mogelijk uit moeten dragen. Ja, en daar is dit natuurlijk een heel goed voorbeeld van wie dat kan. Maar ja goed, ik zeg al net, daar hebben ze de mensen wel voor nodig. Ja. En de positiviteit toen uit de groep kwam, dat mag zeggen dat... Want daar hebben ze zelf een beetje ook een negatieve tendens van ja, wat kan er wel allemaal en wat gaat er vooral niet mogen. Ja, dat geeft wel heel veel energie om te zeggen van ja, luister, dan gaan we er met z'n allen ook voor en dan gaan we kijken wat mogelijk is. Ja, maar dat is ook, je hebt natuurlijk een kind met z'n allen ergens in een hutje gekeken en zitten beuken van oh ja, het kan niet, maar
ik denk dat het zoeken naar oplossingen eigenlijk het schoonste is op dit moment. Ja, enerzijds het schoonste, anderzijds kost dat dik ook wel heel veel energie die ze niet altijd terugkrijgt. Nee. Dit voorbeeld ook van, we hebben uiteindelijk gezegd van luister, mensen in de zaal of ergens bijeen zetten, dat kan zeker met regels wie dat ze nu zijn, kan en mag dat niet. Dus we gaan met die artiesten de stukjes van tevoren opnemen. Dus daar wordt al geoefend, je oefenoventje geweest en tot de aankondiging van de lockdown half december. Stingen er dus een hele hoop stukjes, die stingen al in de steigers. En de eerste zaterdag nadat de aankondiging is geweest, zo de eerste opnamedag zijn geweest. Ja, daar moest dus helaas 4 dagen voordat we dan zouden beginnen, moest er al gestreept door. Maar ook toen weer hebben we met z'n allen gezegd van luister, we blijven hier niet met de pakken neerzitten, maar we gaan kijken wat kan er alsnog weer wel. Ja, dat was dus al plan 2 wat geen doorgang kan vinden. Maar goed, we hebben toch gezegd van luister, we gaan doen en uiteindelijk besloten om met stukjes uit de ooidoers toch een hele schone boontje samen te stellen. Ja, kijk aan. En dan, wie ver heb je gezegd van wie ver gaan we terug in het verleden? Want je hebt natuurlijk heel veel archiefmateriaal wat je kunt gebruiken. Ja, we hebben bewust gezegd dat we iets weer terug gingen. Er zijn natuurlijk stukjes van de laatste 2-3 jaar. Die hebben de mensen nog vers op het netvlies staan. We hebben gezegd van we gaan liefst een jaar of 3-4 terug en we beginnen dan pas in archieven te graven. Ja. Er zijn een aantal stukken bijvoorbeeld van Matje Kremers die natuurlijk een aantal keer in de buitenfinale heeft gestaan. Ja, die hebben natuurlijk bij ons op Boontjeoventje ook met gedaan. Ja, dat vinden wij dingen, dat zijn juist kans om die nog een keer aan te halen. Dus er zal zeker ook ooiermateriaal in zitten. Ja, en dat is gewoon formaat. Ja goed, helaas niet meer ongerost, maar dat deed inderdaad ergens schoon dingen. Goed. Natuurlijk, de moed zag nog een beetje in de school natuurlijk, dat het een of ander niet doorgaat, maar jij hebt creatief doorgepakt. Sterker nog, jij hebt ook gezegd van dat gaan we inkleien in een soort van bonte ovenbox. Wat kun je ons daarover vertellen? Daar kan ik wel over zeggen, natuurlijk niet alles nog, maar dat, het is een goed gevuld kerstpakket, zeg maar. Dus we hebben gezorgd dat de mensen de oventje eigenlijk niet van tevoren naar de plaatselijke supermarkt hoeven. Dat is een goed gevulde box. Daar zit drinken, daar zit zat snuisterijen voor die hele oventje in. Daar zit een code voor de inlog voor de boontje oventje in. En verder nog wat versierselen, want we hopen natuurlijk dat ook na dit boontje oventje op 30 januari zal plaatsvinden. Dat de mensen even goed wie andere jaren de raam gaan versieren, dat we toch een stukje kleur en een stukje sfeer in het dorp kunnen brengen met z'n allen. Ja, dus eigenlijk moeten we iedereen alvast metgeven die box heeft aangeschaft, of misschien nog niet aanschaffen, want ik weet niet tot wanneer dat ze die box kunnen aanschaffen. Eet jij over in ieder geval niet te veel? Nee, van tevoren niet. Wij zorgen dat er niks tekort komt, de ovens. Ja. Dus zo'n box, wat kost dat om die aan te schaffen? Dat is in totaal is dat €22. En we hebben globaal geteld en dan komen we op wat erin zit. Ja, dat rondje €77 zou zijn wat dat weert zou mogen zijn. Ja. En tot wanneer kunnen mensen zich aanmelden om zo'n box te krijgen? In principe zolang de voorraad strekt. Kijk op het oormot de ondernemers. Ook er zijn een aantal plaatselijke ondernemers die ons ondersteunen met wat in de box inkomen. Ja. We hebben nog geen harde deadline, maar ja goed, we zullen, ik kan me voorstellen, een week van tevoren moeten de leveranciers toch wel weten wat dat ze voor ons moeten gaan maken. Dus, maar zolang de voorraad strekt, bestelt je vooral. Dus, en dat kan gewoon via de website denk ik van de Zonmaal. Ja, er staat een link op inderdaad en er staat een formulier, een internetformulier en dan komt je het allemaal op de plek. Kunnen mensen het geld overmaken, krijgen ze een mailtje terug met de bevestiging en dan komen we de 30ste overdag die box weer toebrengen. Ja, nou zei je het er straks van, we zijn aan de gang gegaan met het oefenen van no-stukken en dergelijke. Die gooi mij niet, maar denk ik dan nog een no-jaar. Ga jij er bijvoorbeeld al over nagedacht van, goh, wie gaat dan een no-jaar eruit zien? Even ook ervan uitgaan dat iedereen natuurlijk gevaccineerd kan, dat iedereen gevaccineerd is en dat het gewoon weer een beetje normaal gaat worden. Heb je daar al over nagedacht? Daar is wel over gesproken. Er zijn een heel aantal stukken hoe dat we in ieder geval dingen van kunnen gebruiken die ook op een bühne plaats kunnen vinden. Want de stukjes die we zo op hebben genomen, dat was allemaal op locatie. Dus daar kunnen ze denk ik wel wat specifieke leuke dingetjes mee doen die niet altijd op een bühne tot zijn recht komen. Maar de meeste stukjes, daar kennen we in ieder geval een grote basis voor vondje wel voor gebruiken. Er zijn er een aantal, daar gaat dat helaas niet bij. Maar goed, daar
ook al misschien met filmmateriaal wat tijdens de oven nog erin gebracht wordt, nog wat met gedaan werd. Ja, goed is het vooral niet weg, zou ik Nee, zeggen. absoluut Want niet. Nee, daar kunnen nee. ook weer nieuwe dingen uit ontstaan in ieder geval. Nou, ik moet zeggen, ik vind het een hartstikke chic initiatief dat je het gewoon doen, Björn Roy bij de Zoopmalen. Want ja, veel verenigingen die een bonte oventje hebben gezegd, ja, wij gaan niks doen. Er zijn er uiteindelijk maar 2 in de hele regio die hebben gezegd, wij gaan er wel iets mee doen. Jij bij de Zoopmalen ziet er einde van. Ja, ik gewoon echt in ieder geval heel veel plezier met mensen. Gewoon al die mensen die het aan gaan schaffen, gewoon ook veel plezier met mensen. En ja, hangt vooral met die vastelovenddag ook zich zeggen, gewoon de vlag uit. Want Absoluut. de vastelovend schiet natuurlijk nooit weg. Wie dat we nog wenden of keren. Zo is dat vastelovendje, dat zeggen ze wel eens net wie kerstmis, dat hoort je even goed. En het is wat we er samen met z'n allen van maken. Dus zorg dat we de sfeer blijven uitstralen. En dat de vastelovendje er zeker niet verloren gaat gewoon. Ja, chic initiatief Guido. Hartstikke goed tegen woordje. En heel veel plezier, zou ik zeggen, met de Bontenoventje en Roy. Komt je helemaal goed, dankjewel. Dankjewel. Thierry Dirks, welkom in Weert. Ja, vorig jaar zit je eigenlijk ook al hier in. Alleen er komt iets tussen. Ja, daar kwam het tussen helaas. Ja. Ja, helaas. Voor u misschien helaas, maar voor mij, ik wist wel wat aanzoog, wat aankwam. Dus ja. Ja, dat was een prinsenschap. Ja, ik ben prins geworden vorig jaar. Ja. Ja, maar dat moet een hele mooie ervaring zijn geweest. Ja, wel een geweldige ervaring. Helaas zijn er ook dingen die geschrapt zijn geworden, zoals de optocht. Maar uiteindelijk kan ik zeggen dat ik een geslaagd jaar heb gehad. Ja, en eigenlijk blijft dit jaar nog aan. Dus eigenlijk ben ik nog een beetje prins. Ja, er zijn er niet veel inderdaad die dit kunnen zeggen. Hè. Duncan Lawrence moet zeggen dat hij iets langer de trofee van het Eurovisie Songfestival mag gooien. En ja, inderdaad, mensen die ergens prins zijn geweest, mogen misschien de titel ook net ietsjes langer meedragen. Even terug, Thierry, misschien nog wat jaren geleden. Want wie zie je eigenlijk in het muziekwereldje terechtgekomen? Ik ben in het muziekwereldje terechtgekomen. Ik deed sowieso al heel lang klarinet spelen. En dan zat ik in de harmonie van Obbig. En mijn pap die zong is troubadour. Maar hij had ook heel vaak al metgedaan in het Zitjes-Leidjes-concours. Ook al in de LVK-finale gezeten. En ik dacht, ja, dit leek me zo leuk. Ik denk, ik wil dit ook gaan doen. En toen ben ik toevallig Maxime samen tegengekomen in een café in Sittard, de stad Sittard. En zie oude Bambi, ik oude mijn papi. En die wonen met elkaar aan kallen, want die kennen elkaar ook van het liedjesconcours. En die zei, ja, mijn dochter wil gewoon zingen, zei de man van Maxime. En mijn pap, ja, mijn zoon ook. En zo zijn verstomd toevallig bij hij gekomen. Helaas stoppen we ermee. Dus, Ja, want jij had je wel met stom toeval vorig jaar in die halve finale van het LVK gestangen. Twee jaar terug alweer. Toen Ja. stonden we in de finale. Wie snel de tijd Het verweegt, hè? vlot uit, het gaat vlot. Ja, maar dat is wel een prachtige ervaring als je dan allebei de winst hebt om er iets mee te gaan doen. Dat je dan ook... Ja, en ook nog in het Mac voor 8000 man. Ja, dat wordt een geweldige ervaring. Dat kan ik toch wel Ja, zeggen. mooie ervaring, ja. Nou, waar je het er juist over, je zit prins geweest natuurlijk in Sittard. Maar dat is ook op muzikaal gebied dan natuurlijk een hele logistieke onderneming geweest. Want je zult niet alles hebben gecanceld, denk ik. Nee, we hebben wel voor dit jaar voor alles gecanceld. We deden sowieso niet meer aan het LVK. En ik gewoon als solo gewoon nog door. Er komen heel veel leuke dingen nog aan. Voor mij als solo. Ja, precies. Want daar wil ik het wel even heel graag over hebben. Want inderdaad, stom toeval. Heb je dan gedaan inderdaad met Maxime. Nou ook bevestigd van, we stoppen ermee. Maar wat kunnen we van u gewoon verwachten de komende jaren? Ja, dat komt dit jaar heel chic aan. Ik mocht er niet te veel over vertellen. Maar het is boven de rivier in ieder geval. Het is niet in Limburg. Maar er komen nog hele chique dingen aan. Oké, en wat kunnen we in Limburg van u verwachten? Want als je dat niet mocht vertellen, mocht je dat natuurlijk wel zeggen. Ja, in Limburg gewoon sowieso volgend jaar kijken hoe ik nog, of ik aan het LVK met ga doen. Gewoon sowieso met doen. Er zijn vrienden die zien nu een kans. Die denken, Thierry, we willen ook met dich op het podium. Mijn zusje kent eventueel nog met me op het podium. Dus hoe we dat gewoon samenstellen, of ik gewoon alleen. Hoe we dat gewoon samenstellen en vorm gaan geven, daar gewoon ik me dit jaar nog even over buigen. Maar het zijn wel dingen die dat ik in ieder geval leuk liek om te gaan doen. Ja, muziek maken en zingen is het leukste voor mij wat er is. Ik heb zoveel mooie dingen al mogen metmaken en het zou zonde zijn als dat nu al stopte. Dus ik zou het nog even willen doortrekken. Ja. Ik vraag het elke artiest die je natuurlijk nog kunt, want we zitten in een bizarre tijd. Wie ervaart jij dat? Ja, het is een verschrikkelijke tijd. Ik moet sowieso met mijn ouders uitkijken, die zijn al boven de 60 plus. Mijn zusje is ook lange tijd ziek geweest, dus daar moet ik ook met oppassen. We wachten af. We kunnen niet meer doen, maar we proberen het fijne ervan, de bus samen met die familie, best heel veel samen met die familie. En dan proberen ze daar dingen samen mee te doen. En dat is ook een mooi geschenk, denk ik. En dan zijn ook dit soort bijdragers, die zijn dan toch
erg fijn om toch de vastelovend in leven te houden. Ja, ik vind het echt goed dat je dit hebt georganiseerd. Ja, ik vind het fijn om de lui toch toevallig een vastelovensgevoel te geven. En dat is denk ik wat de lui ook nodig hebben in deze tijd. Ja, absoluut. Absoluut. Even nog terug naar het prinsenschap. Want je gooit hem nog doen, zo meteen ook. Je hebt ook een liedje gemaakt. Ja. Omtrent het prinsenschap. Klopt. Vertel eens wie dat ontstaan is. Want dat is niet iets wat je zelf hebt geschreven. Nee, ik heb een neefje. Mijn neefje zit ook in de muziek. En toen hij hoorde dat ik prins zou worden, zei hij, Thierry, ik wilde het cadeau doen. Ik had vanuit mij, wat bij ons in de familie hoorde, ik wilde een liedje cadeau doen. Ja, toen had er Bart Storke opgebeld en zei, kan je een liedje voor mijn neef schrijven? Dus ja, dat wist toen nog niet dat ik prins zou worden. Ik heb dat mijn neefje eerder verteld, want mijn neefje en ik zijn opgegroeid samen. En ik wou graag deze droom met hem samen metmaken. Dus ik heb hem geen eerder verteld. Dus hij zei, ja, ik wil een liedje maken voor de prins van Zittert. Ik kan niet zeggen bij dit, maar ik wil graag een liedje maken. En toen heeft Bart Storke samen met Jury gezeten en die hebben samen een liedje op poten gezet. En dat is Eure Prins geworden. Is Bart nu ook immers hoe hij in de toekomst nog wel meer samen met Zoet willen werken? Want hij heeft stiekem toch best wel wat leuke dingetjes al met artiesten gedaan. Ja, het leeft zo gewoon met Bart willen samenwerken, maar helaas, hij zit altijd vol of te druk. Dus ja, misschien hopelijk heeft er ooit een plekje voor mij vrij, maar het zou wel heel chic zijn als ik met Bart nog een keer kon samenwerken. Ja. Nou ja, in ieder geval ook bij deze dan de oproep, mocht er immers in de regio zijn, die een leuk idee heeft voor Ucht, dan moet ik zeker benaderen. Ken mij altijd benaderen. Ja, helemaal ja, goed. Ja. Nou, super Thierry dat je er zit. Geer ook bedankt. Ja, en ik zou zeggen, geef hem nog lekker een keer van Jetje. Yes, zo gaan. Zolang bij ons zie de lichtjes nog branden, zolang verweten dat het nog gaat doort, zolang de klok hier nog gloeit en de drank rijkelijk vloeit, ja, zolang sterft dit feestje niet doet. Ja. Tussen in het nieuwsblad, tussen op een school. Het wordt alleen maar duurder dat ik gedacht weggelopen. Geen blooskapel en ook geen zaak dat de kop over water wil. Door stof middels goed fatsoen, als ga niks meer wil. Toch is het niet gedaan, als versteven blijven staan. Ons leven is dat sterft zo snel niet doet. Zolang bij ons zie de lichtjes nog branden, zolang we weten dat het nog gaat doen. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank rijkelijk vloeit, ja, zolang sterft het feestje niet doet. Hoppa! Is het nog maar zelden, de lugen niet meer weg. Het wordt alleen maar minder, de cafés die hebben pech. Dan hebben ze nog de alleman, tegen te vertellen. Nu houdt de snoet en nu zien, nu trek je uit de rek. Toch is het niet gedaan, als verstevig blijven staan. Ons leven is dat sterft zo snel weer doet. Zolang bij ons zie de lichtjes nog brennen, zolang we weten dat het nog gaat doen. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank rijkelijk vloeit, ja, zolang sterft het feestje niet doet. En we gaan nog even door en we zingen dit ook weer het volgend jaar. En we gaan nog even door en we zingen dit ook het volgend jaar. Zolang bij ons zie de lichtjes nog brennen,
drinkelijk vloeit. Ja, zolang stort het feestje niet uit. Zolang bij ons hier de lichtjes nog branden. Zolang we weten dat het nog gaat doen. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank drinkelijk vloeit. Ja, zolang stort het feestje niet uit. Zolang bij ons hier de lichtjes nog branden. Zolang we weten dat het nog gaat doen. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank drinkelijk vloeit. Ja, zolang stort het feestje niet uit. Ja, zolang stort het feestje niet uit. Ja, zolang stort het feestje niet uit. Muziek is onmisbaar bij de vastelovend, maar wat moet je doen als artiest eentje in de tijd van corona? Laat je een nummer nog even een jaar liggen en werk je dat verder uit? Of breng je het toch uit en gooi je dan kijken naar de mogelijkheden wat dat er wel kan? Nou, een van de weerder artiesten, die komen in ieder geval met een no-nummer en is bij mij in de studio. Stefan Wolter. Stefan, goedemiddag. Goedemiddag. Welkom. Ja, jij zit een van de lokale artiesten in ieder geval die een nummer heeft uitgebracht. Hè. Sommigen hebben misschien gezegd, we doen nou ook niks, want de tijd is heel raar. Ja. Waarom heb jij ervoor gekozen om in ieder geval wel wat uit te brengen? Het is heel simpel. Kijk, vastelovend zit je in ons hart. En als het in het hart zit, kom je eruit. En dat is de reden waarom dat wij toch ervoor gekozen hebben. Dat is dan het vastelovend verhaal. En natuurlijk muziek maken is mijn hobby. En het sporten is al moeten stoppen. Naar de kroeg gaan is al moeten stoppen. En die hobby kan zich gewoon blijven beoefenen door toch de studio in te gaan en toch een liedje te maken. Ja, het is een grote passie, hè, wat je gewoon nog niet los kunt laten. Nee, kijk, dat is geboren ergens waar ik een heel klein weg was. Ons vader dat zong altijd. Zing nog steeds overigens. En dan kon je toch, ja, dan wil je dat blijven doen. En dat is gegruid. En op een gegeven moment heb ik toch met de vastelovend een keer aan mogen proeven. En ja, dat kan ik nog niet meer missen. Nee, zeker niet. Nee, maar dat kan me ook goed voorstellen. Ja, tuurlijk, ja. Kijk, en we hoeven er niet aan meer te draaien. We moeten natuurlijk niet in het negatieve gaan zitten. Want we zitten wel in deze periode. Daar hebben we knoerig mee te maken. Ja. Maar we denken wel aan oplossingen. En dat heb je dus ook op deze manier gedaan. Want even over het nummer, Stefan. Ja. We hebben een heel klein stukje. Misschien moet ik even vragen aan de regie. Heel even een paar seconden kunnen kijken naar het nummer van u. Dat is goed. Volgend jaar zijn we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we gewoon mee. Ja, dat is het. Even heel kort. Heel kort, heel kort, leuk. maar ja goed. Nee, maar dat is, hier is toch een wat rustiger nummer. Is dat wel een bewuste keuze geweest? 100%. In eerste instantie hoe je gewoon een nummer brengen we altijd. Ja, laten we even een viersnummer, echt vastelovensnummer. Maar ook gewoon wie dat we nog kennen. Dat, ja, gewoon niet nadenken, gewoon en veel schele zever. Maar ja, goed, dan kon je toch nog, in de zomer komen we met het idee, we gaan gewoon een nummer brengen, want als er een zomer begint, ja, het meestal. Dan zitten we bij Studio Difference, bij Ronald Moenen zitten we dan. En ja, de situatie verergerde, laten we eerlijk zijn. En dan, ja, giet de vastelovend door. Ja, we gaan gewoon door. Maar uiteindelijk, de realiteit kwam ons tegemoet. En wij wilden dus toch een liedje schrijven over de huidige situatie. Maar dat de vastelovend niet weg is. En dat het er gewoon is. Alleen op een andere manier. En volgend jaar komen wij gewoon 2 keer zo hard terug. Zo makkelijk is het. Ja, dus eigenlijk weer dat gedaan. In het begin ook zei hè? Sinterklaas, Kerstmis. We hebben het allemaal gewoon. En het gaat ook voor vastelovend. Ja, en wel anders nou. Ja, we moeten positief blijven. Dus, ik hoop ook dat het liedje dat uitstroolt, dat het een hoop is. En dat het niet weg is. En dat, wie de zeker zou zeggen, we geven de vastelovens voor door. Dus we gaan nog gewoon door. Ja, nee, maar zo moet het ook. Wieveel heb je van het nummer zelf geschreven, Stefan? Want het gaat er wel ook toch behoorlijk wat hulp bij gehad. Ja, nee, Mark Bouwmans schreef de teksten van dit liedje en ook van Vurig Jaar. En daar komt met een idee. En als ik al iets te zeggen heb, dan is het wellicht 5%. Gewoon omdat ik wat fine-tune dingetjes. Maar overwegend is het allemaal Mark. Ja. Nou, dan hoort dat ook natuurlijk even in de achterkop. Want Mark, daar kun je nog geen toe om te vertellen wie dat zo'n liedje natuurlijk ontsteert. Kunnen we het dan ook natuurlijk over dit nummer hebben. Maar tuurlijk. Je hebt natuurlijk nog je hebt veel meer in zijn band. Je hebt een heel goed repertoire. Ja, nee, precies, dat is ook zo. Als ik heel even middag dan gewoon kijken naar, want ik zei het al, LVK, door je aan met. Maar je hebt ook CMC Live, heb je weer gedaan. Ja, klopt. Nou goed, je weet wie er is om het te winnen. Ja, ook nog. Dat weet je ook, hè? Ik bedoel, daar word ik bij en je wordt zelfs ook toen in de studio. Ja. Wie is dat dan als ervaring, omdat je dus nou met zoveel dingen te maken hebt?
Ja, die wedstrijden, zoals ik ze dan even moet noemen, dat is een heel leuke ervaring. Want je brengt je liedje zo aan de man. We hebben het als Wiert, de artiest, het gelukt dat de mensen van Wiert er liedje toch wel te huren krijgen. Mhm. En ze niet omdat ze het gunnen, dan is het omdat ze het toch wel schoon vingen. En een beetje chauvinistisch gezien, hij is van Wiert, dus dat kunt wel goed. Maar wil je, als artiest wil je toch ook dat meer mensen het huren, want je zit er trots op. Ja. En zo'n wedstrijd is daar hartstikke chic voor. En je ziet andere artiesten, zo kon je nog een keer met iemand aan de kal. En CMC is zo een hele schoene stap in, want daar komen ook artiesten die in het LVK nog niet doorkomen. Die krijgen bij het CMC. Het is een tussenstap eigenlijk voor... Ja, oneerbiedig gezegd wel. Maar niet minder leuk. Nee, niet minder leuk. Nu was hij ook afgelopen weekend was het CMC. Ja, die gasten hebben dat keigaaf opgezet. Hè. Perfect in coronatijd ook schoon met een livestream en alles erop en eraan. En ook de eigenlijke finales als het live is, weer vurig hoor. Ja, daar komen gewoon heel veel mannen op af. Ja. En het is een hartstikke leuk provinciaal liedjesfestival. En voor veel artiesten is dat, laat me ook heerlijk zien, de opstap naar het LVK. Want als hij daar in de picture staat, dan zien mensen het gewoon. Ja, maar ik wil wel zeggen, ik denk dat het goed is dat er is. 100%. En het klinkt dan misschien inderdaad een beetje oneerbiedig van, dus de opstap naar. Ja. Maar het is wel goed dat het er is, want dan kunnen die mensen zich wel laten zien. Ja, helemaal mee eens. En dan het LVK, want je stoot in die halve finale. Ja. Wier zit er sowieso een paar keer in, hè, dus dat is wel heel erg goed natuurlijk. Wie schat je de kans in? Maar ook sta je kijken naar de andere nummers wat er is. Ja, wie schat jij de kans? Kijk, ik hoop gewoon ook dat Wiert weer een keer in de finale stiert. De laatste keer is met Marge Willemien geweest, volgens mij. Maar dan moet ik even hem legen. Volgens mij klopt het wel. Ja, volgens mij 2018. Maar goed, ik hoop dat in ieder geval een feit is. We stonden dit jaar met 3 Wierter groepjes artiesten in de finale. Jij dus, de laatste 3 en Ronald en Karim. Ja, en hij uit Nijwiert hij nog DZN. Ja, DZN, ja. Dat zie je ook leuk zien, want dat zie je de eerste keer zijn dat Nijwiert in de finale zien komen. Ja, precies. Dus ik hoop ook echt voor hun dat het doorgaat. Dus wat dat betreft is een hoop. Kansen, je hebt gewoon artiesten die een heel goed fan gala hebben. Dus die trekken er net wat meer aan. Ik denk dat wij als Wiertartiesten ook heel veel van de jury moeten hebben. Dat ze het echt het nummer waarderen. Maar ik merk wel dat ook in Wiert het LVK steeds meer begint te leven. Dat steeds meer mensen ook laten weten van we hebben op gestemd of gaaf en we gaan kieken en dat soort dingen allemaal. Het is wel echt een goed verschil met 3 jaar geleden voor de eerste meidie. Ja. Dus dat is heel positief. Dus dat vergroeit eigenlijk alleen maar de kansen. Nou, maar ik denk dat het voor u natuurlijk ook al gewoon chic is en een overwinning is dat je gewoon al in die halve finale. Ja, die halve finale dat is het doel. Ja. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat ik niet in die halve finale wil staan. Want dan, dat is gewoon een podium, punt. Ja. Dus je hebt die halve finale gehaald en het iets weer geleefd. Mensen hebben weer hartstikke leuke reacties gegeven. En dan is het goed. Mocht ik in de finale komen, dan dat zou dat mega zien. Zet gewoon nog even een keurs op de taart. Keurs op de taart. Kan alleen maar beter worden. Ja. Tot slot, Stefan. Hij heeft wel bijvoorbeeld wat plannen gemaakt voor het volgend jaar. Want we kennen nu natuurlijk niet veel, maar denk je er wel al over na? Ja, volgend jaar zien verder weer. Ja, volgend jaar zien dat is punt 1 natuurlijk. Tuurlijk. Kijk, wat ik zag, in de Zomer hebben we een idee voor een liedje gemaakt. We hebben, de demo was al klaar, zeg maar, het muziekgedeeltje. Mark had al ideeën voor de tekst. Dus het idee is er al. Dus daar moeten we gewoon uitwerken. Dus ergens achter in de kop zijn we alweer bezig voor volgend jaar. Optredens die no stongen. Die hebben toegezegd dat ze het volgend jaar gewoon overnemen. Dus de optredens zijn er hopelijk ook al. Dus ik bedoel, ik doe niks leveren als gewoon op een bühne staan. Of zelfs nog op een toeg staan in een café. Dat is het schoonste wat er is. Ja, dat is ook zo. Ja. Nee, maar dat is wel fijn uit positief voor je. Net weer schoon vooruit kunnen kijken. Ik dank voor de komst naar de studio. Ga je een leuk nummer. Ik wens succes. Laten we hopen dat Wiert op zijn minst nog 1 of 2 keer in die finale van het LVK mag komen. Dat is echt fantastisch. Ja, tot. Stefan, dankjewel. Goed, bedankt. Ja, ik ben gerust dat dit item weer terug is in de Gonven weer. Wie is nou met? Hoe in ik iedere week eigenlijk al met een ooie bekendje uit het Vastelovenswereld. De komende 5 weken kun je zien wie ik in gesprek ben gegaan met Oud Prinsen. Voor de aftrap van deze, wie is nu met Oud Prins, gaan we naar Bosseve.
wees nu met gewoon dit seizoen wekelijks in gesprek met een oud-prins. En in september 2002 werd Frans Jansen gevraagd om tijdens de vasteloon van 2003 weer op te gaan als prins van vasteloonvereniging De Brugwachters. Na een kleine bedingtijd stemde hij in en werd de prins en Frans gezeten. Gelukkig wel. Gelukkig wel, ja. Frans Jansen, ze kennen ik ook wel een beetje als Dans Frans, hè, want dat is eerlijk, hè. Je ziet wel een danser natuurlijk. I love to dance. Ja, precies. Maar daar komen we misschien daar nog eens even op terug. 2003. Godsmikke. Dat is natuurlijk een periode die ik me natuurlijk ook wel nog kan herinneren. Ik bedoel, als ik een prins je hebt de nog langer geleden is, dan moet ik wel een beetje gaan nadenken. Maar wie was die periode? Nou, een geweldige periode. Ik denk dat alle prinsen dat wel hebben. Het is je werd gevraagd door toenmalig vorst Tjuverkennis. En dat vroeg me als prins. Wie ging dat? Nou, ik stond boete te schoefelen in mijn tuin. En Tjuur kwam voorbij met joggen, want hij wilde me toch eens een keer ontmoeten. En daar vroeg hij me van, wanneer kan ik langskomen? En 3 dagen later was het zoiets. Had je niet gezegd, je zit er toch al? Nee, ja, dat klopt. Dat ging toen niet. Nou, Tjuur kwam langs en hier is een half uur gekookt over koetjes en kalfjes. En toen dacht ik van, ja Tjuur, wat is eigenlijk de reden dat je me kunt opzoeken? Want zo goed kunnen we met elkaar niet. En ze zitten, Frans zit, ik moet een prins hebben en ik wil geen ug hebben. Nou, ik was helemaal perplex. Want ik denk, wat moet hij nou met mij? En ik heb ja gezegd. Maar waarom juist dat? Dat je dacht van, wat moet hij met mij? Nou ja, we gingen altijd met de familie van mijn vrouw op stap in het Brugwachterspaleis. En dan waren we als een grote familie, want mijn vrouw heeft 4 zusters. En dan gingen we met z'n allen en neefjes en nichtjes en aanhang gingen we weer op stap. En schijnbaar ben ik toch opgevallen op de een of andere manier. Ja. Toen al met dans misschien? Nou ja, wie weet. Ja, wie weet. Kan hè? Ja, dat kan zeker. Ja. Dat kan zeker. Hij er toen lang over na moeten denken, Frans. Hij zag van dat gewoon ik dan toch, u denkt maar doen. Nou, wie Tjuur mij dat vroeg, toen dacht ik van, dat ga ik echt niet doen. Nee, dat denk ik nog geen seconde aan. Maar ja, Tjuur is iets zo, denkt er eens over na zitten, laat het dus bezinken. En toen rook je niet nog, dus ik heb de kamer hartstikke blauw gerookt. Ja, pekske leeg. Half kraal bier nog leeg gedronken. En toen bij eerder flesje bier daar bij beneden, ja, waarom zou ik dat nog niet doen? Nou ja. En zo geschieden. En zo zit ik. En zo geschieden. Ja, precies ja. Precies ja. Nou ja, goed. Verrug gold natuurlijk, hè, wat al die prinsen metmaken, sta je door in een hele riedelgootje. Want het moet allemaal besproken worden. Je moet een kostuum gaan passen. Er moeten foto's gemaakt worden. Een medaille, een devies moet over nagedacht worden. Wie ging dit over nadenken? Nou, ik ga het geluk dat ik een paar heel goede adjudanten heb. En ik ga een paar heel goede vrouwen. Mijn vrouw. En Zeel, de vrouw van Frits Gerry en de vrouw van Frans is Bea. En dat zijn toch vrij creatieve figuren. En die hebben eigenlijk, mag ik eerlijk zeggen, de vrouwen hebben de mannen een beetje aan het handje genomen. Van, je moet het zo doen. Ja, je geeft op een gegeven moment toch zelf eigen invulling aan. En nou ja, goed, we hebben samen heel veel weken is een leus verzonnen, een motto. En dat was al een heel bevalling. Maar luister, ik heb heel veel te danken aan mijn adjudanten, aan de dames. Maar ook aan de prinsenbegeleiders. En ik kom bij de Brugwachters. Ik was een hele onbekendje voor de Brugwachters, maar ik kwam in een warm bad. We hebben een geweldige vereniging. Prachtig bestuur, actief bestuur. Een mooie Raad van 11. De dames van de Raad van 11. Een geweldige boerenkapel. Die kennen ze nog allemaal weerd. Maar met name de dames van de Raad van 11. De dames van de leden van de boerenkapel. Die mogen echt genoemd worden. Nee. Ja. Want dat zijn ook echt dragende figuren van de vereniging. Ja, precies. Maar goed, even nu terug naar dat devies en die onderscheiding die je toen had ingesteld. Wat is er toen uitgekomen? Uiteindelijk hebben ze een leuke tip gegeven of had je zelf iets van, dit is het? Ja, ik ben eigenlijk laborant van beroep. En laborant, dan werk ik op laboratoria. Die hebben allemaal een witte jasje aan. Dus op een gegeven moment was het orde van het witte jasje. En het motto is, ik heb een vrouw van Husseven. Husseven is een belangrijke straat. Dat is in ons leven een echte buurtstraat is dat. En dus in mijn leus moest ook dat Husseven naar voren komen. Dus dan is het geboren Bosseve en Husseven. Ben ik ermee dan kwijt? 2003 Frans. Jezus, maar in ieder geval dat kwam er allemaal in. Ja.
Nou, schoon. Die uitroping, wie zie jij erin betrokken? Want het scheelt een beetje per vereniging. Hè? We hebben het er lekker met Prinsen over dat ze dan... ze moeten zich aan een bepaald ding houden, want dat is dan de uitroping. Had je er zelf ook wat in te zeggen? Nou ja, op Hursen heb je Huub Bovera zitten, de scoutingvereniging. En daar hebben we ook wel een behoorlijke link bij mijn vrouw. En Bea van mijn adjudant Frans, die waren bij de leiding door betrokken. Dus dat Huub Bovera, die scouting, dat wordt betrokken in de uitroping. En dat ging dan met een sketch op Den Ovens. Met Richard de Groot en Frans, mijn adjudant, daar kwam zelf ook nog bij de sketch als zijnde van, is dat de prins van 2003? En ik sta als laatste, dus... Ja, maar wel lukt hij er dan een eigen hand in ook had. Ja. Vooral dat natuurlijk ook. Ja, dan gooi je natuurlijk een heel schoon periode in, waar je echt diverse dingen uit gedaan. Hè. Je gaat het bij mij ook aangeven, hè. Prachtige bonte oventje, onvergetelijke recepties wat je uit gehad. Wie kijk je terug op de tijd? Want het is even goed, je gooit van het een gooi je naar het andere. Nou, in de voorbereiding is een vrij spannende tijd. Ik bedoel, ik ben ook niet gewend om voor publiek te spreken. Dat was, maar dat leerde van eigen. Iedere prins leert dat wel. En, dus ik heb ook altijd een zwak voor prinsen die iets minder ludiek of met anekdotes uit de hoek komen. Ik bedoel, dat is een talent, dat moet je hebben of dat hij niet. Nee. Maar door de band genomen, alle prinsen die doen het op huur manier. En, de voorbereiding was spannend. En dan kreeg je de vasteloventijd in. Dat is op Boston is dat altijd 6 weken. En dat is geweldig. Het gaat nergens over. En toch gaat het nergens over. Want vastelovend, dat is traditie. Dat huurt in onze... Ja, ik kan het heel goed draven over door. Maar dat huurt zo bij Limburg. Dat is onze Limburgse cultuur. Dat is een vergroot op, want ik bespreek het met iedereen en er wordt dan gezegd, ja, de vastelovend gaat niet door. Ja, dat is eigenlijk niet helemaal waar, want cursus, sporten en dergelijke, het komt allemaal terug. Ja. En het geldt voor de vastelovend eigenlijk ook. En oké, we zitten natuurlijk nu in een heel vervelende periode, dat is één ding wat de feit is, maar ja, dat wil niet zeggen dat we niks kunnen doen natuurlijk. Nee, dat klopt. Dat is ook zo. Dat klopt. Als hij dan, ik zeg ook, je maakt van allerlei schoen dingen met, wie heb je de abdicatie beleefd? Want vastelovend is natuurlijk met een lagende troon en dat ding hij op zo'n moment dan toch ook. Ik bedoel, je ziet wel een volwassen mens, maar ja, natuurlijk. Nou, als ik even terug mag op, een van de schoonste dingen die ons is overkomen, is met dat we uitgeroepen worden in januari toen in 2003. Straks erop zit heel buurtvereniging al klaar om hoes te versieren. Nou, geweldig. Je komt net als een... Nou, je was super laat toen. Je van dit vliegen aangedragen met de jongens door ook vliegen even. Het was best wel kort toen. En dan, een van de schoonste momenten is dat zo'n buurtvereniging op een prinsreceptie komt. Hè. Dat is geweldig, want het school echt vol. Ja. De abdicatie, je hebt 6 weken in een achtbaan en een rollercoaster gezeten. Je zit bij de Rockstekkers geweest, je zit in Nieuw-Wiert geweest, je zit op alle verenigingen, alle zusterverenigingen van Wiert geweest. Ik heb 6 bonten omje meegemaakt. Dat is een rollercoaster achtbaan. En de abdicatie, ik ben een vrij drukke mens, maar ook een emotionele mens. Ja, dan heb je de troon aan de ogen. Hè. Ja, maar dat mocht toch ook. Het is al een geweldige periode. Ja, dat is ook zo. Wat zie je dan nou eigenlijk gewoon doen, Frans? Want sommige oud-prinsen die blieven op een of andere manier wel in het verenigingsleven hangen. De anderen zitten van, we hebben zin verbonden aan de vereniging en ik gewoon door weer terug naar touw. En ik vind het allemaal schoon met die brugwachters hebben gedaan, maar ik gewoon weer met mijn eigen clubje aan de gang. Maar wat zie je dan onder die periode? Nou ja, de vorst die vroeg toen gelijk van eigen zinnen bij de Rood vandaan af te komen. En toen ben ik in 2004 ben ik gelijk met Peter Smeets. Der was prins in 2002. Ze even bij de Rood vandaan afgekomen. En daar ben ik nog steeds bij. En in de tussentijd ben ik secretaris geweest van de brugwachters. Ik ben betrokken geweest bij de huidige boekenmarkt. Dus boeken ophalen, boeken uitsorteren, boeken verkopen. Dan ben ik betrokken geweest. Toen hebben we nog in de vloeienmarkt. Dus inmiddels ter ziele. Ik heb advertenties verkocht voor het brugwachtersbukje. Dus om toch te zorgen dat de vereniging financiële middelen genereert. En ik ben nu gewoon actief Rood van Elf lid. Ja, dus in ieder geval wel heel goed betrokken gebleven. Uiteraard. Die vereniging
die laat je niet zitten. Nee. Maar dat is dingen ook. Hè? Dingen sta je die periode met maakt, dan sta je prins ziet, maar überhaupt is hij een vastelovend echt ook dan. Ja, dan wil je gewoon op een of andere manier wil je gewoon ook iets doen natuurlijk. Wil je daar bij betrokken blijven. Ja. Ik denk ook dat het heel erg is. En dat ook wie je kent, dat hij je ook. Ja, dus je moet dingen doen, je moet een vereniging, je moet zorgen dat er centen binnenkomen. Dat is de brugwachters. Hè. Brugwachters is een vrij goede mix tussen creatieve mensen die dus ideeën verzinnen. Het huidige bestuur is er goed mee, onder leiding van Roy. Ja. Robert Linde was er heel goed mee. Dus je moet een club hebben die de creatieve items verzint. En je moet een club hebben, de werkers. Nou, ik beschouw me meer als een werker. Ik ben een doener. Ik ben niet zozeer de creatieveling. Dus, nou, maar eerder is een kwaliteit, toch? We hebben een geweldige mix binnen de vereniging. Ja, maar dat is goed, ja. Als hij dan Prins afziet, je ziet dan wat inderdaad kon doen, maar je ziet dus dan ook niet echt in een bepaald zwart gaat gevallen. En dat je toch gelijk ook weer doorgegangen zit, eigenlijk. Wat zo in een zwart. Ja, ik dacht dat wel eens goed. Nee, je leeft 6 weken op een roze wolk. Nou, daar kom je vanaf. En dan is het gewoon business as usual. Je moet toch weer gaan werken. En nou ja, mijn voldoening ligt in het feit dat het sowieso een prachtige vereniging is. En dat moeten we horen zo. Ja. En niet alleen de brugwachters, maar ook de moezenvangers, de hei, op de hei. Kijk, vooral verenigingen, ja, absoluut. Ja. Dat is zo. Maar iets wat ik ander Old Prins nog niet gevraagd heb, en dat schiet me ook echt net te binnen. En ik weet toevallig dat je dat op Boshoven ook hebt. Bij de meeste verenigingen is het nog wel zo. En ik weet dat Robbie Snoek prins is geweest. Dat er natuurlijk ook een Old Prinsendag is. En dan is er natuurlijk ontgroening. Uiteraard. Hangt zich die dag nog bij? Nou, dat is al zo lang geleden. Ik weet dat ik behoorlijk David Kleeske gekeken heb. Ik ben door de Old Prins toen ontgroend. En ik ben verkleed geworden. Dat was een geweldige avond. Ik kon nog niet helemaal alles over nee, dat hoef ik niet. Maar het ging er nog meer van Engels staat nog bij. En is er een leuk moment uit, zeg maar, wat je misschien wel met ons wilt delen? Nou ja, het feit dat je... Ik heb 6 weken in een rollercoaster gezeten bij die brugwachters. En dan kon je op een gegeven moment op een avond, waar er geen vrouwen bij betrokken zijn. Dus alleen de mannen van de kapel, de Old Prinsen. En die vreten met van alles met de goed. Maar het is gewoon, het is een bergenbad waar je in terecht komt. Moet je volgens mij ook gewoon laten gebeuren zowat. Dat moet je zeker laten gebeuren. Want onze prins van 2020, Jeroen de Heil, ontgroend moet weren. En ik zeg, ik weet niet als je kijkt Jeroen, jij komt nog aan de beurt. Uiteindelijk wel hè? Allemaal komen ze naar de beurt. Nee, precies. Dit jaar zitten we natuurlijk in een bizarre tijd. We kunnen niet echt wat organiseren. Gooi je op Boshoven toch wel iets doen? Gaat die brugwachtersvlag naar Boeteer? Wordt ze toch een beetje eraan versierd? Of wie gooi je het zelf doen? Nou, eigenlijk heb ik toch nog... hoe we het zelf doen? Ik denk dat de vlag... er is eigenlijk niks afgesproken. Er komt een brugwachtersbukje. Ondanks dat we geen prins hebben, komt er even hier een brugwachtersbukje. Advertenties zijn verkocht. De sponsoren die moet je echt op de knieën bedanken dat ze toch een advertentie willen zetten. Ja, zeker in deze bizarre tijden. Want het is niet voor iedereen gemakkelijk. Hè? Nee. Sommige sectoren lijden er niet heel erg onder, maar anderen wel. Dus ik kan me wel voorstellen dat het heel lastig is. Ja, maar het is toch gelukt. We hebben toch heel veel, bijna iedereen doet mee. We organiseren nog een loterij. We zijn op dit moment nog bezig met loten te verkopen. Het is wel moeilijk in de corona-setting dat allemaal te doen. Ja, natuurlijk. Maar bij ons schiet de vlag goed. Ja. Als het vastlovend is. Ja. Want dat is het even goed. Ja, wie we nog wenden of keren. Frans, tot slot, heb je misschien nog een goede tip voor alle toekomstige prinsen die de brugwachters nog gaan krijgen? Wil je ze hier iets metgeven? Ja, ik zou zeker gooi op dansles. Ja, ik heb... want dan kun je met z'n dansen daar deze dan nu? Nou, ik dan leven met die vrouw dansen, maar... Mijn bijnaam gezag is straks al pas Dans Frans. En ik heb een geweldig nummer altijd. Dat was niks met vastelovend te maken. En voor mij was Disco Inferno van de Tramps. Dat is nog steeds een geweldig uptempo nummer. En ik zou echt zeggen tegen al die prinsen. Ik heb genoten van de dans. Dat doe ik nog steeds. Lierdedig. Ja, lierdedig. Want de vrouwen die liggen aan de voet. Ja, en natuurlijk als dat ze komen, grijp je het moment aan. Want zo is. Dat gebeurt maar één keer in het leven. Het gaat nergens over. Toch gaat het nergens over. Ja, precies. Maar daar is het goed aan de vastelovend. Zo is. Frans, dankjewel dat je hier moet zijn in de studio. En Lotte beroep dat we gewoon
Ja, niet al te lange termijn gewoon weer lekker eens met elkaar een pilsje kunnen drinken en gewoon lekker kunnen feesten. We zijn alweer aan het eind gekomen van deze eerste aflevering van De Gaan we Weer. Volgende week zijn we terug een beurt de Vastelovens in de hoeskamers te brengen. Met dan onder meer aandacht over de rol van een LVK-jurylid, een Vasteloven-quiz en je kunt weer gaan kijken naar een bonte ovensketch en zelfs naar Wie is nou met Oud Prins. Muziek is er van Celine Kupers uit Nijweert en hij je nou deze uitzending gemist of deels gemist of wil je het gewoon nog eens een keer terugkijken, dan kan dat. We herhalen deze uitzending namelijk op zondagen en morgenavond om 8:30 op het televisiekanaal van Weert FM. Volg ons natuurlijk ook op Facebook, facebook.com/doorgaanweer. Ik wil al mijn gasten bedanken voor hun komst naar de studio. U allemaal bedanken voor het kijken. Blijf gezond en heel graag tot volgende week. Het laatste muzikale woord is aan de jongen Zittert. Thierry Dirks, ik zeg tot volgende week. Met pap en mam keek ik goed naar de prins. Hoe blijft hij man en gooit hij dan? Gaat lekkers wat ze eten kent. En boh, wat zou dat chic zijn, ooit die verren op mijn patch. Zelf appelsine schmieden, ook al wordt er een gebracht. En die stoor niet dan een prins, ook maar een mens van vlees en bloed. Wat gewoon en lach en leef en zing vasteloven, het gaat ons goed. Laat ons samen rozen, heerlijk helpen te blozen. Appelsine schmieden, op tot kieken, samen maken weer het gaaf. Laat ons samen dansen, lekker drinken, pak die kansen. Op het kanon van het balkon maar knallen. We zitten al laag, al laag, al laag, al laag. Lekker lachen, leven, samen beleven. Nooit gedacht dat ik gevraagd zou worden. Wurst toe onze prins. In het blauw voorop gaan, dat is mijn vastelovenswunsch. Het bekje aangemeten en nu verren op mijn patch. En maar zwiegen over dat ik het zou worden, met smoesjes en andere kwatsch. En ik stoor niet aan een prins, ook maar een mens van vlees en bloed. Wat gewoon en lach en leven en zing, vasteloven, het gaat ons goed. Laat ons samen rozen, heerlijk helpen te blozen. Appelsine schmieden, op tot kieken, samen maken weer het gaaf. Laat ons samen dansen, lekker drinken, pak die kansen. Laat het kanon van het balkon maar knallen. Zitten daar laag, al laag, al laag, al laag. Lekker lachen, leven, samen beleven. En als het dan als jullie gewoon zich is en alles is voorbij, hoop ik dat ze denkt wat jammer, maar ook wat fijn ik word erbij. Laat ons samen rozen, heerlijk helpen. Samen rozen, ook in deze tijd, Kemper. Appelsine schmieden, op tot kieken. Samen maken weer het gaaf. Laat ons samen rozen, heerlijk helpen te blozen. Appelsine schmieden, op tot kieken. Samen maken weer het gaaf. Laat ons samen dansen, lekker drinken, pak die kansen. Laat het kanon van het balkon maar knallen. Zweert, zit er al laag, al laag, al laag, al laag. Lekker lachen, leven, samen beleven. Al laag,
Dankjewel.